allemaal, ik ben Marieke. Ten eerste wil ik zeggen, wat fijn dat jullie er allemaal zijn. De optocht die hier klaar staat is visueler, kleurrijker en creatiever dan ooit tevoren. En dat is allemaal dankzij jullie. Dus dankjewel. Wij zijn in april al begonnen met brainstormen, omdat we het dit jaar anders wilden aanpakken. We hebben daarom vanaf het begin al initiatieven uitgenodigd uit Groningen om mee te denken. Ik wil namens de organisatie iedereen bedanken die iets heeft bijgedragen. Van een kar bouwen tot een brainstorm sessie hosten of bezoeken. Misschien heb je geholpen met het maken van de draagpaling. Dat zie je zo meteen nog wel wat dat is. Deze demonstratie is dus één gigantische samenwerking geworden en dat is super cool. De afgelopen tijd heb ik veel tekeningen gemaakt van diepzeedieren. Die heb je misschien op Instagram voorbij zien komen. Het is nu een beetje alsof ik naar zo'n tekening kijk. Dat hoopte ik stiekem ook. Allemaal verschillende mensen. Wat een kleuren, wat een vrolijkheid. Met zoveel verschillende mensen zijn er natuurlijk ook heel veel verschillende meningen. Iedereen denkt net even anders over hoe je de wereld beter kan maken. Maar uiteindelijk willen we allemaal hetzelfde. En dat is een leven dat het vieren waard is voor iedereen. Vandaag laten we met z'n allen zien op welke manieren je het anders kan doen. Manieren om verder en verder van het kapitalistische systeem af te komen dat de wereld opslokt. Van zelf een trui breien tot een vrijplaats creëren voor muzikanten. De dieren in het bos beschermen. Van stoppen met fast fashion tot een pop-up expositieruimte bouwen. Van wild plukken tot een eetcafé op donatie in een kraakpand. Samen een film kijken over feminisme op stroom van zonnepanelen. Informatieavonden, regenwater opvangen, recyclen. Een workshop geven in een buurthuis. Samen dansen bij een concert. Of gewoon bijpraten rond een kampvuur. Ik kan nog wel even doorgaan met voorbeelden, maar dat ga ik niet doen. Al deze dingen zijn waardevol om meer vrije ruimte te creëren. En dat is onmisbaar voor de stad. Zonder de rafelranden is er geen experiment, geen speelsheid en culturele ontwikkeling. Bovendien zijn dit plekken waar het niet uitmaakt wat je afkomst, je gender of je huidskleur is. Dat is al helemaal nu van belang. Met recente ontwikkelingen in de politiek komt er meer druk op krakers, de natuur, cultuur, migranten, vrouwen, queers, activisten, noem maar op. Met deze samenkomst laten we zien dat onkruid niet vergaat en we geven het goede voorbeeld. Solidariteit. Ik hoop dat de Groningse Onderstroom in de toekomst een platform kan blijven voor al deze ruimte. Ik hoop dat we het netwerk kunnen blijven verbinden, zodat we samen sterk staan. Want wat we hier nu zien op dit plein, je bent niet alleen. Laten we samen dansen. Wilbert staat hier namens collectief activisme Groningen, onder andere. Zelf woonachtig in een woongroep, host ook de podcast Linkse Mannen Lossen Het Op. En staat hier om een zegje te doen over woningnood en betaalbare woningen. Eigenlijk het recht op een dak boven je hoofd. Een applaus voor Wilbert. Hallo Onderstroom! Precies, dat dacht ik. Dank jullie wel dat jullie hier allemaal zijn. Jullie zien er geweldig uit. En mocht je denken, wat zie jij er geweldig uit of wat zie jij er raar uit? De tekst die hier op mijn jasje staat is de universele verklaring van de rechten van de mens. En volgens mij is dat een document waar heel weinig mensen het hier oneens mee zijn. En daar staat ook in, en dat is een hele saaie zin, maar ik ga hem toch voorlezen. En iedereen heeft recht op een levensstandaard die hoog genoeg is voor het welzijn van zichzelf, waaronder voeding, kleding, huisvesting en andere dingen.
En over de huisvesting wil ik het hebben, want als je het hebt over de vrije ruimte, dan gaat het ook over betaalbaar wonen, over een dak voor je, boven je hoofd. En dat is niet vanzelfsprekend. Ik ben wel benieuwd, wie van jullie huurt er een huis? En wie van jullie bezit er een huis? En wie heeft er een tweede woning? Precies, daar ja, ik zie toch één iemand. Maar het is hartstikke uniek, hè? Want 1 op de 50 huishoudens in Nederland heeft een tweede woning. Dus dat hele woningtekort, dat bestaat helemaal niet. En als dat woningtekort dan genoemd wordt, ja, dan hebben we het niet over bijvoorbeeld Prins Bernhard. Hoeveel woningen heeft Prins Bernhard in zijn bezit, denken jullie? 590. Dat is toch fucking debiel? En dan hebben we het ook niet over iemand die de hele tijd zegt, we moeten de woningtekort oplossen. Dat is Wiebren van Haga. Als je hem niet kent, geen probleem. Heeft zelf 150 woningen. En dat is gewoon fucking debiel. En dan, als we het over dat woningtekort hebben, dan gaat het de hele tijd over, het is de schuld van de asielzoekers. En ik denk dat het heel belangrijk is om hier te benoemen, dat is racisme. Dus als iemand tegen jou zegt, het is de schuld van de asielzoekers, wat zeg jij dan? Fascist of racisme, allebei goed inderdaad. Want het is gewoon de schuld van de VVD, het is gewoon de schuld van de huisjesmelker en het is gewoon de schuld van het kapitalisme en natuurlijk de regels. Want als je anders wilt wonen, dan kan het in Nederland steeds moeilijker en dat is een probleem. En daarom gaan we met z'n allen de straat op om dat te laten zien. En wie heeft daar zin in? Lang leven de vrije ruimte en fuck het kapitalisme! Kijk, dankjewel Wilbert. Als het gaat over woningen en het recht om ergens te wonen, wordt er in Groningen nog voldoende gekraakt, gelukkig. We komen er soms nog een beetje mee weg zelfs. Daarom, onze volgende spreekster is Simone. Simone woonde in Waterskaap, dat is misschien een bekend fenomeen. En op dit moment op de Vloot, ook een gekraakt terrein. En volgens mij, als ik Simone's bericht goed kan introduceren, dan is de stelling, uit wat vergaat, bloeit iets nieuws. Nou, goeiedag. Wie is er wel eens in Waterskaap geweest? Who is ever been to Waterskaap? Okay. So, for the people who don't know, it was August 2023. Op het randje van Groningen stad, genaamd Hoogkerk, werd Sociaal Centrum Waterskaap geboren. Een verlaten rioolwaterzuiveringsgebouw is niet per se de voorkeur voor de meeste mensen om te gaan wonen. Maar deze groep krakers die hadden een visie. Ze wouden laten zien hoe een kraakpand kan dienen als autonoom sociaal centrum. Ze hadden 1,5 jaar om zichzelf te bewijzen. En dat is gelukt. De plek veranderde in een iconische plek voor een ontzettend groot publiek. De community van Waterskaap heeft meer dan 100 bandjes gehost. En dat altijd op basis van een donatie. Geweldige punkavonden, maar ook was er Salmonella Vegan Eetcafé, workshops, plek om te werken voor makers en kunstenaars, bier drinken en steeds werd je beter in tafelvoetbaltafel. Daarnaast was het natuurlijk ook een thuis. De groep werd in februari 2025 ontruimd en het gebouw werd gesloopt. Er moest ruimte gemaakt worden voor het parkeren van tractors van het waterschap. Maar uit iets wat vergaat, bloeit altijd wat nieuws. Daarom is onze podiumwagen geboren. Het heet Roodblok. Het is gemaakt voor en door de scene. Te gebruiken om een nog grotere impact te maken voor je doel. Of je verjaardagsfeestje, wat dan ook. We rijden mee in deze demo omdat vrije ruimtes, non-commerciële plekken ontzettend belangrijk zijn. Er heerst een wooncrisis en ook een cultuurcrisis. We demonstreren omdat deze plekken nog altijd in gevaar zijn. Gentrificatie van de stad. Krakers zijn geen criminelen, ze laten zien hoe het anders kan.
Iedereen heeft een plek nodig om te maken, te experimenteren en samen te komen. Dankjewel. Een applaus voor Millie. Hallo Groningen. Ik ben hier om die verklaring voor het recht op Groningen, Circuit of Commons, te laten bekend worden. Doe met ons mee met het vieren, manifesteren en verdedigen van het recht op Groningen. Het recht op Groningen staat voor het recht op de staat van onderaf. Het recht op diversiteit, het recht op huisvesting en het recht op openbare en gemeenschappelijke ruimtes. Samen staan we op voor essentiële gemeenschapsbelangen en zelf georganiseerde sociale, culturele, artistieke en ecologische initiatieven in Groningen. Spreek je steun uit voor de commons in Groningen. Alle gemeenschappen en zelf georganiseerde initiatieven die hier verenigd zijn commons te noemen. Plekken en collectieven die gerund worden door de mensen zelf. De Groningse Onderstroom in een circuit of commons. We staan samen op tegen het verdwijnen van gemeenschappelijke ruimtes zoals beton, bos en waterschap in het afgelopen jaar. Ook maken we ons zorgen over het gebrek aan respect voor natuurruimte in onze stad, waardoor klimaatveranderingen en de ineenstorting van de biodiversiteit verergert. Wij roepen op om de bestaande organisaties, collectieve ruimtes en samenwerkingsverbanden die al zijn opgebouwd te koesteren en te ondersteunen. Vandaag lopen we mee met deze monumental banner die is ontworpen door kunstenaar Libia Castro en Olafsen en samen gemaakt door sociale naaiatelier Draadkraak van Hully en Awesome.
Du sollst genauso sein wie ich. Du sollst mein Zwilling sein. Das ist meine Liebe zu dir. Wir tanzen im Viereck, wir tanzen konzentriert. Wir tanzen im Viereck, wir tanzen konzentriert. They got it going on. Patterns in the balls get you open like a script. If you take a step, you might end up like a script. Cause I'm funky, and if I'm junkie, that's what I am. Straight from Brooklyn with a gun in my hand. It doesn't matter, but so much is given for both of mine. It doesn't matter, you know what I'm about. Still don't know what's going on. I gotta do it.
applaus voor Marta, alsjeblieft. Hi everyone! Hey, I'm waiting for one pigeon. Give me a second. No? Okay. For the past 4 years, an ever-changing group of enthusiastic people have worked on building a community centered around the love and need for free cultural spaces, where money does not dictate the value of art. For the past 4 years, I've been getting on this stage, which has been in many different locations, and talked about our ideals, our mission and our goals. I have to say it has not been easy, although I'm going to miss it. We all want to build community with like-minded people. We all want to feel less isolated in a world where our isolation is profit for those at the top. But this is not an easy task. Building community requires a lot of effort. Building community means being there. Fucking hell, a message. When the times are tough. Building community means putting your comfort aside to prioritize common goals. Building community means taking care of each other even when you're tired. And knowing that when you cannot take it anymore, your friends will be there to catch you. Our personal lives go on. We all have studies, we all have jobs. But we know that living by your ideals is hard work, and we stand by it. Through our tiredness and through our stress, we know where we stand. As always, our main hope is that our work serves as an inspiration for everyone here that wishes to find their people, their place. You can build your community yourself. Thanks, as always, to the squatting community in town, as well as the free party community. And the countless volunteers and artists that have helped create this event together. It is possible to create a different world, and one day we will live in it. I can't come up here and not talk about capitalism. Capitalism has successfully absorbed many subcultures and spat them out as easily consumable commodities. Do not fall into their traps. Our subculture is not about an aesthetic. It is about the willingness to change the system from down under. From the sewers and from the sky, we will disrupt their systems of profit and control and continue to live our lives the way we want to. Without transactional relationships and without prioritizing profit over life, we are here to show you through our collective actions that creating outside the norm is possible. That you don't need to rent a club to have your party, that you don't need fucking fancy equipment to house your workshop, and you don't need a white cube to show your art. The fact that we stand here together serves as proof that our efforts are worthwhile, that our music and our art can still reach new eyes and ears without being handed any commercial spaces. Our voices can still be heard. The time has come when outrage overwhelms the petty fears of habit and complacency. Through common struggle, we create strong bonds of resistance.
Within the strength of your relationship with your friends and your network lies the key to our success. If we stand strong, arm in arm, knowing that whatever happens, the people on your sides won't let go, they will never get through us. Take care of each other. Start projects together. Discuss your dreams and your future. What would you change about the world? Where can we start? What can we do together to make our and our community's lives better? We radically accept each other. We practice radical empathy, radical affection, and we know that we see each other in moments of need and in moments of happiness. Artists that stand on the barricades of life and culture. We proudly claim that hierarchy is dead. It is an obsolete way of organizing societies, and we will not participate in it with people we know are our equals. Both Pigeon Fest and Onderstroom are built on a strong foundation of collective responsibility. All of us together change the spaces we inhabit with our presence. Your involvement hits below their belt. It deals a lethal blow to their ideology. It will shatter, it will crumble if we all hit together. You will never be the same, nor will you want to be after. I know I have been changed. In the death of all things, our passion and involvement becomes the new struggle. We believe art should destroy all things before becoming a utilitarian symbol, before becoming another asset to our destruction. We reject art galleries and their commercial dreams. We search for the new art that is radically involved in its environment. Here we come, the avalanche, the flood, the tidal hurricane that will destroy their system. Here, life is renewed and the life in fear vanished. This is the new art, the everything art, the anti-art. Some people may think that discussions of discrimination are irrelevant to our struggle for spaces of expression, or that waving a Palestinian flag at an event that isn't about Palestine is poorly placed. But let us tell you something. The people that push us out of our spaces, that raise our rent and cut our trees, that make our festivals unaffordable, that replace squats with luxury condos, and that cut funding for critical social infrastructure are the same people investing in and complicit in the Palestinian genocide. They are the same people investing in companies that run off of child slave labor in the Congo, that call for the removal of immigrants and want to erase access to gender and female care. So if you can stand here today and say with a straight face that these issues are not connected, you clearly have not been paying any fucking attention. Thank you for coming to Onderstroom. Free, free! Palestine! Free, free! Palestine! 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 Als spreker van vandaag voor deze Groningse Onderstroom wil Jelte graag nog iets vertellen namens de Groningse Onderstroom, maar ook als bewoner van een woonwagen van een reizend gezelschap dat soms moet verhuizen. Graag nog een hartelijk applaus voor Jelte en geniet van de band.
Dank jullie wel allemaal. Ik heb de lettertjes weer veel te klein gemaakt. Dus. En oranje. Ik ga even bijschijnen. Fiona, dames en heren. Hey. De leesbril niet mee. Super fijn om hier te zijn. Dankjewel allemaal. Kunnen jullie me een beetje horen? Super. Hoe ziet een stad eruit die van ons allemaal is? Een jaar geleden, op een dag als vandaag, werd ik wakker in mijn bus op het betonbos. Niet omdat de wekker ging, maar omdat er een specht druk aan het roffelen was op een 40 jaar oude wilg naast mijn bus. Misschien zocht hij naar voedsel, of was hij zijn territorium aan het afbakenen. Misschien omdat hij wist wat komen ging. Ik liep naar buiten en ging zitten, omringd door het groen en de reeds gevallen bladeren door die de aankomende herfst aankondigde. Iets verderop hoorde ik wat gespetter. Een merel die zich in een plasje water die zich had gevormd in een oude glijbaan aan het wassen was. Het gesuis van de wind door de bomen, het geroffel van de specht, het spetteren van het water door de merel. Het voelde zo surreëel en tegelijkertijd zo echt. Toen realiseerde ik me dat ik moest opschieten. Het bos moet in een week leeg. Maar waar moeten wij dan heen? Zei ik hardop en keek naar de merel, die me aankeek met zijn kraaloogjes en even zweeg. Honderden organismen die hier in harmonie samenleven en al jaren bivakeren. Die binnenkort ruimte moeten maken, zodat iemand over 10 jaar, waar eens deze wilg stond, zijn Tesla kan parkeren. Weer een plek die gelijk gaat met de grond. Die zonder winstoogmerk, economische belangen en politiek gewin ontstond. Maar kennelijk geen ruimte heeft in ons huidige klimaat. Van ecocide, xenofobie en vrouwenhaat. Hoe ziet de stad eruit die van ons allemaal is? Plekken om bijeen te komen, zelfs als je je portemonnee vergeet. Plekken om elkaar te ontmoeten, te lachen of te schuilen als je het allemaal even niet meer weet. Plekken om te ontdekken, te spelen en te creëren. Plekken om lief te hebben, je te kunnen ontplooien en waar je van elkaar kunt leren. Plekken waar je niet dag in dag uit hoeft te vechten voor haar voortbestaan. Om maar te kunnen voldoen aan de gangbare kapitalistische waan. Plekken waar jij en ik kunnen zijn wie we zijn. Geen macht of status, maar respect en strijdbaarheid als collectief medicijn. Er is hier geen ruimte voor haat of racisme, want het kan er niet groeien. Je kan kappen, je kan snoeien, maar wij blijven bloeien. Hoe ziet een stad eruit die van ons allemaal is? Denk er maar eens hard en lang over na. Wanneer de volgende broedplaats wordt gesloopt. Wanneer je na 10 jaar nog geen betaalbare woonplek kan vinden. Wanneer de volgende rode lijn door de stad moet trekken. Omdat het merendeel blijft toekijken en hun ogen neerslaan. Omdat passiviteit geen optie is en volgzaamheid evenmin. Maar omdat de status quo de bakermat van fascisme is. Maar demonstreren heeft toch geen zin? Ik hoop dat we vanavond het tegendeel bewijzen. Dat je stem laten horen wel degelijk loont. Dat we met z'n allen opstaan en verandering eisen. Met in ons achterhoofd die 40 jaar oude wilg. En de specht die nu hopelijk ergens anders woont. Bedankt vanuit het diepste van mijn hart dat jullie allemaal zijn gekomen. Fijne avond. Oh ja, en muziek. De Shitfaced Mermaids. Woep, woep.